kom maar, deze kan je op, Jorge. Ja, deze kan je op, ja goed. Ga op de goede kan je op, ja. Ja. Ja, dat is goed, volg me maar. Oké. Ja, kom maar. Oh, wat fijn zoveel jullie geïnteresseerd zijn in alles wat met echt te maken heeft. Wacht, ik ga even hier staan. Oh, dan moeten we... Ja, goed. Ja, deze kant op, dat is de goede kantje, hoor. Dat is een plaatsje voor iedereen hier. Oh ja, dat is zoveel te zien. Ja, kom maar. Oh, dat is de goede kant op. Ja, fijn. Oh, kom maar. Ja, loop maar zo. Stop in de weg. Ja. Oh, sorry, moet ik maar even afvegen. Alsjeblieft. Ja, kom maar. Volg me maar. Ja, volg me maar. Kom maar deze kant op. We hebben nog hier wel te bekijken. Ja, past iedereen erin? Ja. Oh, dat zijn goed. Ja, kom maar deze kant. Oh, wacht, ik ga even naar de kant. Of dat ook? Nou, loop ik in de weg in beneden. Mooi kleding, ja. Ja, kom maar. Ja. Ja, we smikken even binnen zo weten. Ja. Je kunt straks weer vertellen. Kom, we gaan eerst weer met de rondleiding. Ja, Pina, mag ik moet even goed kijken, hè, voor iedereen kunt. Ja, fijn, hallo. Fijn dat je er ook bij zit. Hoi, zoveel interesse in alles wat echt te bieden heeft. Helemaal geweldig, hè. Dat is goed. Ja, schuif nog maar een beetje aan. Als iedereen gaat plaatsen maakt, passen we weer allemaal voorbij. Kunnen we allemaal goed gaan zien. Ja, oh, dat gaat hartstikke goed. Ja, fijn. Maak plaats, dan gewoon je even uit de weg. Maak plaats, dan gewoon je even aan de kant. Weer zien al wat schoon is onderweg is. Ontdekkingstochtje door het achterland. Weer zogen al de kerk en weer zogen al de plaats. Weer lozen alle spreuken in een stoep. Weer zogen ook de valk en roken ook de muilenbek. Weer nomen Edith Stein met veel respect onder de loep. Maak plaats, dan gewoon je even uit de weg. Ja, maak plaats, dan gewoon je even aan de kant. Weer zien al wat schoon is onderweg is. Ontdekkingstochtje door het achterland. Weer stongen op de trapjes van ons oud gemeentehuis. Dat heet nu het museum van de vrouw. Daar laat ik eens huren wat echt te bieden heeft. Voor kunst, cultuur en zo is dit echt een topgebouw. Maak plaats, dan gewoon je even uit de weg. Maak plaats, dan gewoon je even aan de kant. Weer zien al wat schoon is onderweg is. Ontdekkingstochtje door het achterland. Heel zult u gewoon verbazen over al wat hier is eens. We vallen zo de ogen uit de kop. Op internationaal gebied sprak echt een woordje met. Het Rijksmuseum liet weten, uw collectie die is top. Maak plaats, dan gewoon je even uit de weg. Maak plaats, dan gewoon je even aan de kant. Ja. Weer zien al wat schoon is onderweg is. Ontdekkingstochtje door het achterland. Maak plaats, dan gewoon je even uit de weg. Maak plaats, dan gewoon je even aan de kant. Weer zien al wat schoon is onderweg is. Ontdekkingstochtje door het achterland. Maak plaats, dan gewoon je even uit de weg. Maak plaats, dan gewoon je even aan de kant. Weer zien al wat schoon is onderweg is. Ontdekkingstochtje door het achterland. Ontdekkingstochtje door het achterland. Ontdekkingstochtje door het achterland. Zo,
Nou, de mensen die een kaartje hebben voor het museum, ja, prima, die kunnen hierbij meegebleven. De andere mensen kunnen nog even naar de gooikamer, er staat nog koffie klaar. Ja, goed. Nou, dan zijn we nu eindelijk aangekomen bij ons laatste aanwinst. Wacht even, suppose, mogen het nog eens een keer open. Oorsprongstuk. Topjuweel. Het schilderie. Waarvoor je eigenlijk naar dit museum gekomen bent. Speciaal. Dank je. Ja, Johanna. De Echwach. Geschilderd door Marius van Pij in 1913. Van links naar rechts zie je de veldwacht. Zeg de poos, dat bordje klopt niet. Van links naar rechts zie je de smeed. Dan zie je de wiesvrouw. Dan zie je de dokter. Zie je de schooljuffrouw. En zie je de bakker. Ja, nou hier mocht u gelukkig prijzen dat je dit juweeltje nog op deze locatie kunt aanschouwen. Wie dat dan? Dat zal ik u eens even uit de deuk doen. Ja? We hebben gisteren bezoek gehad van mevrouw Petra Buurman van Tetterode. De directrice van het Rijksmuseum in Amsterdam. Die was zo onder de indruk van dit ook, dat ze het meteen gekocht heeft. Mocht nog een maand hier blijven hangen en dan gaat het op een aanhangerke naar Amsterdam. Ja, geweldig toch? Kijk toch eens zo'n korpie. Oh, Wim! Ja, schatje, wat is? Wim, ik geloof dat het zoiets is. Waar is wie uit? Het komt, Wim. Nee, het geit. Naar Amsterdam. Ja, zij te Amsterdam. Ja. Wim, nu. Nee, volgende maand. Nog een maand, joh. Oh, mam, ik wil loes. Het kindje komt. Wat? Nee. De achtersteden bed, kom, je gaat daarop gaan liggen, joh. Wacht eens heel even, dat gaat niet zomaar. Dit is niet zomaar een bedje. Dit is het laatste kunstwerk van Jeff Koons, de grote Amerikaanse kunstenaar. Dat hebben we hier aan euro's op tafel moeten liggen. Dat maakt niet uit, een tafel of een bed, ik moet ik gaan liggen. Ja, maar dat kan toch niet eens hier op liggen, dat kan toch niet? Zeverzak, kunstwerk van Jeff Koons. Dat is toch een bed zeker, of niet? En deze mevrouw moet van de been af. Dat moet toch wel duidelijk zijn? Nou zeg, het museum. Ik ga naar de directie. Oh nee. Oh god. Oh god, een stress. Wat een stress. Wat moeten we nog doen? Rustig. Rust. Oh nee. Allee, Mia. Dit is die kans. Kom. Dit is echt een kans. Ik gooi het wel in de gaten. Als er iets gebeurt, dan verleen ik assistentie. Goed. Zou je denken? Eigenlijk mocht ik dat nog niet van Joël. Ik zit pas in het tweede jaar van de opleiding en zolang we niet gediplomeerd zijn, mogen we nog niet zelfstandig werken. Ja, maar dat weet die toch niet? En weer zeg ik toch niks weer, of wel? Nee, niet. En die Ludo in de zaal dan, hè? Die door, in die zaal. De mensen net dat die terugkomen naar onze tijd om dat allemaal even door te bladsen, hè. Ofwel soms. Ja, daar heb je wel gelijk in. Maar eerlijk gezegd durf ik dat jaar nog niet. En al zeker niet met al die lui eromheen. Die lui, die jeugd ze allemaal de lappen op. Kom op, er moest binnenkort examen doen. Dit is een schoon generaal repetitie. Ik denk wel eens toe, dat kent ze Karl van der Graaf. We denken toch allemaal dat meer dat kent, of niet? Ja, zeker. Kom maar, Ja, zeker, ja. Kom hè. Ik ga op de van de schilderie af. Maak eens plaats. Dokter aan de kant. Bekker aan de... Kom maar. Doe het. Mia. Gewoon je psy. Maak je goed de weg en laat me erbij. Goed. Mevrouw,
Is het zoiets? Ja. Nou, ik denk eerlijk gezegd dat je hier allemaal even beter naar een andere zaal kunt gaan. Want ik weet niet of deze mevrouw, wie het hier eigenlijk? Ik ben Jeannette en dit is mijn mens, Wim. Hallo. Ja, ik denk niet dat mevrouw Jeannette zoveel behoefte heeft aan starende blik en nieuwsgierige ogen. Dus, weet je wat? Hierneven in de zaal, daar liggen nog de laatste opgravingen van de Zuiderpoort van de Bovenste straat. Kom maar eens even met kijken. Heel interessant. Dat is leuk. Kom. Ja, hier de eerste steen. Ja, kom maar. Heel interessant. Oh, ja. Wat is hier te zien dan? Wim! Wim! Oh, sorry. Opgravingen, sorry. Goed, nou, dan zijn we nu onder ons. En dan zal ik eens even beginnen met mezelf voor te stellen. Ik ben Mia van de Heupel, oftewel Verstegen. En ik ben wiesvrouw in opleiding aan de Vroedvrouwenschool in Heerlen. En ik vind het heel bijzonder dat je extra voor mij in verwachting zit geworden. Nou, nu we dan echt helemaal onder ons zijn. Of ja, nog niet, gans. Wacht. Zeg, nu draai je eens om, hè. Ogen toe en zwiegen. Of niet? Goed, nu zijn we echt onder ons. En nu zal ik eens beginnen met te luisteren, goed? Ja. Nou, dan ga ik nu veulen. Ik denk eerlijk gezegd dat er wel al gaat ontsluiting is, maar het zal nog niet zo vuil zijn. Het is een kwestie van geduld hebben en afwachten, dan komt het vanzelf. Ik ga me eerst in een emmer water putten. En dan ga ik eens kijken of ik eens die stoof kan aanmaken. Dan kan ik me voorbereiden op alles wat komen gaat. Geer blijf bij je vrouw. En als het nu ergens kent, je er het zweede afvegen of zo, hè? Ja? Als het nu ergens moet je me roepen, hè? Ja. Mijn god, waar er een honger heen? Waar een gedoens? Zat je hier eigenlijk wel? Ja, nu ga je het af, ja. Gelukkig. En met zich? Mij gaat het eigenlijk niet zo goed. Ik ben hartstikke misselijk. Wil je stoel misschien afleggen? Ja, Ger. Ja. Is het geit? Ja, dat ga ik wel. Maar verlang me even. Ja. Oh ja. Oh ja. Moet ik even gaan doen? Verzweet. Oh, dat is wel beter. Oh. Mijn god. Oh, dat is fijn. Man, kwaak niet zo, hoor. Kwaak, ik schrik me kapot. Wat wil ze doen? Wil ze even gaan? Nee, niet even. Bel Trudy maar, de verloskundige. Die had gezegd dat ik er altijd moest bellen als het zoiets wordt. Trudy. Want op die video, daar heb ik het hem niet zo Lik dich. Oh. Een wio? Wat is in godsnaam een wio? Een wiesvrouw in opleiding. Vroeger noemden ze zo een verloskundige of een vroedvrouw. Pak me de telefoon, maar dan staat het nummer van Trudy in. Trudy. Hoe is je telefoon? Hier. Wacht even. Wat zegt Trudy? Trudy, hondentremsalon. Nee. Trudy, massagesalon. Nee. Wacht, Trudy, verloskundige. Hier, wacht. Daar gaat er. Mam, is het in de telefoon? Oh ja, wacht even. Dan moet ze eruit moeten zetten, dat bestuurlijk zo. Ja, Zoe. Wacht nog even. Hallo, met Trudy. Ja, hallo. Met Wim van Jeannette. Oh, hi Wim. Hoi. Ik hoop dat ik niet stuur. Ja, nu zit ik schamig. Dat is wel. Ik zit in het Eurodetag Theater met mijn dochter naar de revue te kijken. En trouwens, iedereen kent dich nu. Hallo. Ja, nou. Iedereen kent dich nu horen. Ja, fijn. Dat kan me even niks zeggen, want het is zo uit.
Jeannette, die is gebroken. Die ligt met de vliezen van Jeff Koons in het waterbed. En een viesvrouw, die is op Wulfse straat water halen. En op een aanhengerske. En die komt terug als hij zich gewassen heeft op de stoof. En dan moest nu komen, want het loopt helemaal het handje. Wim, Wim. We hebben die nu nodig. Wim, Ja. rustig. Rustig, ja. Geen paniek, hoe zit je nu? We zijn... Museum van de Vrouw. Museum van de Vrouw. Museum van de Ja, Vrouw. op de Is toch plaats. al lang toe? Maar goed, maakt niet uit. Ik kom er nu aan, doe eens door met puffen zoals dat geleerd puffen, is. ja, Nee, puffen. niet toe. Nee, met Jeannette. Met Jeannette samen. Wim, met Jeannette. Wacht nu even zoiets. Zij is Sammy. Dat ben je. Ja. Iedereen kent het juist. Ja. Dat ben je goed. Ik kom er nu aan. Ik ga nu naar de wagen, ja? Ja. Oké, tot Ja. straks, hè. Hoi je? Oké, hoi, hè. Lik Hoi, hè. neer. Lik Dat neer. is zo, hè? Ja, hoi je. Oh ja. Ja. Oh, schat. Ik moet even werken. Mam. Ik kan er ook niks aan doen. Dat is mijn werk. Ja, we zitten nog een vuur te kijken. Nee, sorry. Ja. Sorry voor de... Wacht, kom maar. We gaan eventjes. En dan zien we zo. Ja, ik ga mijn medicament in de gaten houden. Sorry. Hallo. Sorry. Hallo. Sorry. Ja, wat leuk. Sorry. Kom maar even. Mam. Oh, sorry. Dat hoorde ik het ene. Oh. Hallo. Sorry. Hallo. Sorry. Oh, daar. Hallo. Ach, die ken ik nog. Dat was... Och, nee toch. Kijk nu hier. Oh, sorry, dat dit. Ja, dat ken ik nog. Daniel. Och, dat wordt een moeilijke bevalling. Oh, dat wil ze niet. Dat boeit die lui toch niet, man? En het wordt, wacht even, het wordt lelijk. Oh, werkelijk, man. Ja, dat kennen ze met zo'n vacuüm. Dat kennen ze niet anders. En Met hoe zo'n loop je dan door? vacuüm. Maar dat trekt allemaal, is dat weer wiegetrokken. Oh, gelukkig. Soms kan dat ook even duren. Dat het weer bietrukt, maar dat is, Loop het is bij u allemaal goed. Loop nu door. Hallo. Oh, sorry. Nog te goed. Nou, goed. Ik ben verloskundige. Oh, dat boeit die lui niet. Loop gewoon door, man. Nou, dan Ja, kom loop. maar. Wim, wat zag je die komt uit? Ja, nou... Het was in het Eurodate Theater. Dus je een wagen in het kijken. Maar het pakt zich de dochter van de revue en ik heb het meteen niet in. Ja. Waar het zei, we moesten samen puffen. Kijk, let op zo. Kom in midden. Kom met op. Kijk eens. Nou, dat is mij toch ook het schoon, zie. Sta ik met zo'n belachelijke ummer op de plaats. Geen put te bekennen. Dacht ik eerst dat het hoog rondgeval tegenover Mariet van Spee, dat in een put wordt. Ja, het woord wel gaat hoog, maar goed, de lui van tegenwoordig zijn nu ook het groter als in mijn tijd. Stond er van dat vette groenwater in de Engelse bak. Dacht ik dat gaat van de put bovenop dat geval zoet. Wil ik me dus een stoel pakken om daarbij te komen. Hebben ze die stoel ingegraven. En die varkensruggen die zijn nog niet te huffen, wat dacht je? Dus, ja goed. Ben ik er niet bij gekomen. En om trouwens het geheel nog wat geheimzinniger te maken, hebben ze ook nog van de kwatsch in die plevuze geschreven. Ik loog lever in pij of zo gaat. Luister. Leef Mia. Luister. Echt, je bent een goeie blad. En de hebt was heel geleerd voor die examen. En op dit moment hebben we er niks aan. We wachten liever op Trudy, de verloskundige. Zit ze wat? Loop toen maar naar de pomp. Ja? Een pomp, joh? Ja, de pomp. Ik heb zo'n Ja. groen gezien Ja. bij Café de Ja. Witte. Ja, Dan oei, ga ik ja, eens proberen de of ik daar water krijg. Dag. Ah, jong. Wegwezen. En meidje, is het zo goed, Jeanette? Ja. Wanneer heb ze de laatste week gehad? Zeg me vertellen. Ik denk 5 minuten. Oh ja, dan komt er weer een. En gaat er maar in hangen. En puffen. Goed zo. En zucht maar goed, dat hebben we weer gehad. Sorry, Allah. Ja, man, sorry. Goed, dus nou, ik zal eens even kijken wie de ontsluiting is, hè? Nou. Ja, het gaat, maar het kan nog even duren, Jeannette. Nog even flink zijn, hè? Goed. Nou.
Zeg, wie doet je dat hij met dat water? Stond ik daar aan die pomp te hengsten? Hebben ze die zwengel met in de beugel vastgezet? Is geen pistruil genoeg te krijgen? En meent je dat ik toch een hulp? Nee, stuit er zo'n rooie bij de groenpomp bij de witte. Zegt er, kind, kijk maar hoe het ze niet blauw aanloopt. Als hij zich niet vlot uit de weg heeft gemaakt, dan heeft hij hem anders blauw gemaakt met de regenboog van mij. Zeg, wat gebeurt hier allemaal? Oh, dat is mijn mam. Die is verloskundige en die gaat mijn vrouw helpen, want die gaat zo bevallen. Dat klopt. En mijn bestuur dat wel niet dat ze mensen zo'n toon tegen me gaan moest slaan. Ik ben Mia van de Heupel. Mia Verstegen. Ik ben wiesvrouw in opleiding aan de Vroedvrouwenschool in Heerlen. En ja, goed, ik word ook bezig met mevrouw Jeanette te helpen met de bevalling. De Vroedvrouwenschool in Heerlen, die is toch lang toe? Alhoewel werden de verloskundigen opgeleid in het AZM in Maastricht. En trouwens, we noemen ons nu geen wiesvrouw meer of vroedvrouw. Ik ben een verloskundige. Mam, vraag eens wat je mevrouw met de vuvuzela moet. Dat is geen vuvuzela. Dat is een monorale stethoscoop. Wat? Een monorale stethoscoop. Door met loesetjes een vreugde uit het hartje van het kindje. Oh. Zeg, kindje. Ja? We zien dat hier alles goed gaat. Ja, goed. Nou. Eens even kijken. Meidje. De Vroedvrouwenschool in Heerlen. Ga je me even het koffertje halen met de instrumenten? Oh ja, in de is auto. goed. Ja, doe ik even. even. En de mobiele sterilisator. Doe ik, Ga ja. Is goed. Ga maar even. Hey, de Vroedvrouwenschool in Heerlen. En doe we zeker door een roosje. En nu heb ze 100 jaar geslapen of zo gaat. Ja, dat zoet ze het wel een beetje met kunnen vergelijken misschien. Ik sta niet achter op die schilderie, achter die gordijn. Ach, wat een kwaad. En omdat mevrouw Jeanette op het punt stond om te vallen, zei de dokter aan de smeet dat ik wel kon laten zien wat ik al geleerd had. En toen komt je hier en nu zijn we hier. Zoe? Ja, mam. Kom eens even. Weet je wat dat meisje net tegen me Nee. zag? Dat ze uit een schilderie is gestapt. Dat staat van ons en het geluid toch niet? Meent je dat ik hier voor de gek stond te hooien? Kom maar eens kijken. Och nee, toch hè. Even kijken. Hier, Wat dan? daar zit ik normaal. Sint je? Ja. Kijk, mam, dat klopt er nog echt. Kurtje, zakkerlot nog weg! Dat wordt raar. Wat voor raar. Ja, dat gevloek van achter de gordijn. Dat wordt net Willem. Wat voor Willem? Willem van Doar Peters, mijn verloofdje. En nu ben ik het zat. Ik hou de pin erin en ik wil een sigaret. Nee, dat gaan we allemaal niet doen. Oh. We gaan alles maar eens gereid maken. Hè. Zoe, zoek me eens even een stopcontact voor de mobiele sterilisator. Moet dat? Wat voor mobiele vibrator? Mobiele sterilisator, daarmee maakt ze alles schoon en hygiënisch. Nu is alles veel beter geregeld. Wat deed ze bijvoorbeeld met die hand voordat de bevalling begon? Zit je hier dat buisteltje? Ja, ho. Kijk, dan met beustelen weer als de hand wel 10 minuten tot ze binnen leeg geven. Kijk. Tada. Dan hebben we nu dit voor. Hoef ze niet meer te schrobben. En let op, wat ik nog heb. Kijk. Dit hier. Dat is een doptoon. Heb ze de vuvuzela van die gaan niet meer nu erg luister. Joanna. God, zeggen zich dat zo als en dan weet ik nog wel niet of ik terug die schilderie inkroep. Chic is mich dat. Nou. Zeg, wat doe je eigenlijk als je de weesvrouw wilt roepen tegenwoordig? Hoe doe je dat? Daar hebben we dit voor. Kijk, dus ze overal bereikbaar. Moest ze alleen niet in het theater aanzetten. Nou, ik weet echt niet of ik wel terug ga. Want weet je wie dat laatst ging? Dat zal ik eens vertellen. Ik mocht de weesvrouw assisteren bij een bevalling. Kom er s'nachts in de mens aan de deur en de riep. Het is de hoogste tijd. En weg wordt er. Kost wel blij zijn dat het gesneed had, dat we de speurkosten volgen in de sneeuw. Maar we wisten nog gar niet waar hij vanaf kwam. Bleek hij gans uit de boetenieën van de bush te zijn gekomen. Mam, wat zijn de boetenieën nu weer? dat is het boetegebied van een dorp. Boete de beboerde komt, de hoezen in het bos of het veld. Nou, wie wil er aan worden gekomen in die boetenieën?
Gans boetenom. Kost er weer eens kijken of ergens leeg brandje. Want in die boetenier van de boes woont nog gaar geen elektris. Hebben zo goed als alles in duister kunnen doen, alleen een paar gaslampjes. Zangerendaags moesten we terug om het kindje te laten duipen. Het was echt koud. Maar we hebben het kindje heel goed ingepakt in alle dijkjes. We hebben in de kerk nog moeten kijken en wat het vakantje kopzoot, wat het was naar een grote woes. Na zo'n duip is altijd de koffietafel. Daar wordt ze deks misselijk gevoerd met bokens, kook en hoofd te vlaai. Aan de kant. Kom maar. Als ze pech hebt, heb ze meer dan een duip op in de dag. Dat slopend is dat. Zeg, kijkje. Laat maar even. Hey, doe het toch Mia verstegen met als Bina Mia van de Huipen? Ja, klopt. En de was verloofd met Willem van Doortheaters. Ja, wat zou dat? Wacht even. Zoe. Ja, Zoe, kom maar. Weet ze nog dat we op die begrafenis horen vorige week? Dat we hebben zitten kallen met die ooi-tantes? Ja, die kan alleen maar voor jullie die toch niet kennen. Ja. Voor met wem getrouwd wordt, wie voor kinderen die houden, wem dood wordt en wie voor kinderen dat die weer houden en wat die deed. Ik snapte er de bul van. Wacht, nu moest ze me even helpen. Wacht, wat zei ze? Die de pap, hè, die heeft 3 zusters. Ja, dat is toch logisch? Tant Els, tant Karen en tant Ria. Ja, die 4 hebben dus een vader. Dat is opa Sjeer, dat wordt de oudste van 6 kinderen, wordt getrouwd met oma Mina van Lange Pie. Dat klopt gelukkig ook, ja. Dat klopt ook nog, maar noem eens me helpen. Wat zag oma toch alweer? De opa van Frans, mine mens, is Piet de brevendreiger van Grades Pierre. Wat is een brevendreiger nu weer? Ja, dat is een postbode. Ja, zeg dan gewoon postbode, ja, werkelijk. Dat is zo lastig. Dat is lastig. Piet de brevendreiger van Grades Pierre wordt getrouwd met Trine Pieters. Ze wordt de oudste van 9 kinderen. Van Willem van Door Pieters en Mia van Huipel. Nu snap ik het. Toen was Geerzijn, moet ik zeggen. Geerzijn, de overgrootmoeder van Zoe. En de overgrootmoeder van Frans, mijn mens. We zijn familie. Mam, werkelijk. Laat mij dat eens eerst proberen. Stil dich niet aan. En zich nu strak trouw met Willem van Door Pieters. Ja. En we kregen 9 kinderen. De oudste... Wacht, Jelle. Willem van Door Pieters, we kregen 9 kinderen. De oudste daarvan, dat is Trine Pieters. Ja. Die trouwt. Even nu niet, ik ben binnen. Die trouwt met Piet van Grades Pierre. Ja. En die kregen op hun beurt ook weer een zoon, dat heet Sjeer. En Sjeer trouwt met Mina van Lange Pie. Oma, dat is oma. Even niet. Die kregen weer 4 kinderen. Frans, Karen, Ria en Els. Frans, die trouwt met Tig Trudy. En samen heb je 1 dochter, Zoe. Gosh, wacht even. Ja. Kom, we maken even een foto op Facebook. Oh ja, voor Facebook. Het is leuk, Nou, joh. zeg maar, heb ik wel nog 1 vraag als het waar is. Anne? Als tu er nu al best, Zoe, Ja. waarom zou ik mich dan nog die moeite doen om met Willem van Door Pieters te trouwen? Ik vind hem Garots niet aantrekkelijk. Hij heeft van die schoppen van een bloemkolor en een haviksnaas en vette gezweet voet. Wacht Even wachten. Man. Weet je wat ik doe? Wat dan? Wat? Ik doe waar ik altijd al van heb gedroomd. Anne? Ik ga in het klooster rennen. Oh, nee, gooi je god. Zeg, ik wens je toch, ja? Gooi je nou. De kamer. De wereld is oneindig en zwaar is dik die last. Pap en mam zullen dich dragen en helpen met die levenslast. En de wereld wordt die speelplaats, voor men trekt er maar op uit. Du moest rennen
Du mocht vliegen, kom slaan die vleugels uit. Want die bussen dan leeft klein winjerke. Aan het begin van een weg, de stoek en schoon een nieuwe weg. Dat is het bezinjeren. Moest nog op heel gaat plaatsen, voor een splitsing kunst te staan. Never welkom, lief klein winjerke, never welkom, lieve schat. En de wereld is oneindig, dus hoor dich stevig vast. Pap en mam zullen dich dragen en helpen met die levenslast. En geen grenzen, geen beperking, gangt de horizon voorbij. En de buim tot in de hemel, kom lach nu en ben blij. Want die bussen dan leeft klein winjerke. Aan het begin van een weg, de stoek en schoon een nieuwe weg. Dat is het bezinjeren. Was nou duk en skezen, of ze doorgeest of bleef staan. Never welkom, lief klein winjerke, never welkom, lieve schat, never welkom, lief klein winjerke, never welkom, lieve schat. Want witse waal, leef klein winjerke, wat er allemaal de boete op dich wacht. Ik zou willen, en dat is het bezinjeren, dat toe vlotjes en ook veilig door die leven wordt gebracht. Du kent nog alles doen, alles ligt nog in die macht. Welkom, lieve schat, welkom, lief klein winjerke, welkom, lieve schat.
Mijn lief dan zeef. Dat is mij toch gat. Je hebt mij vastgezet op het politiebureau, die schilder mee. Mich, Sef van den Bergel. Niet te geloven. Maar door alle Marieli met de politie en de brandweer ben ik toch stiekem tussenuit geknepen. Hoe best lastig om de weg weer terug te vinden. Maar nu ga ik weer gauw wat schilderieën, hè. Rus. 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 Mensen. In wat voor tijd leven die lui door? Een Harry. Allemaal gemotoriseerd verkeer. Jageren en jakkeren. Dan loop je mens mee, hè. Kijk wat ben ik weer eens terug ben. Weer hoog. Dus Marjan en Thij, ik heb je metgenomen naar het museum voor dat schilderie waar we het gehad hebben over de vergadering. Ja. En achter u ziet je dat schilderie wat ik dus bedoel. Wat vind je daarvan? Mijn lief, Thij nog een toe. Ik dacht dat we naar schilderieën gingen kijken voor boven de kast. Dat denk dat is nog groter dan de nachtwacht van Rembrandt. Nee, dat is belachelijk zo dat. Wat moeten we met zo'n kolossaal bunte verzameling aan belachelijke figuren? We moeten eens kijken wat voor lelijkers dat erop staan. En het wil toe voor de Sint-Vincentiusvereniging kopen. Luister eens, Marjan en Thij. Dit schilderie, dat is een verrijking voor gans de parochie van Grootpij. Of niet? Laten we nou eerlijk zijn. En waar wil ze die verrijking dan neerhangen? In de kerk zeker? In plaats van de schilderieën van de Kruidsweg, in plaats van de kruisingen op de Gavaniberg, en dan met een fotootje van ons, met een bordje, mogelijk gemaakt door het bestuur van de Sint-Vincentiusvereniging. Ja, kennen ze gelijk dat bordje laten hangen. Heer, vergeef het hun, want ze weten niet wat ze doen. Ik weet wel wat we doen, en er komt niks van in. En als spanningmeester wil ik alleen maar geld uitgeven aan de kranke en kwetsbare lui van ons dorp. En niet voor de grillen van onze voorzitter. Oh, mijn liefde. Wie kan ik nu met droge oog in mijn financieel jaarverslag verantwoorden dat ons Hoes en Hoes donateuractie niet is bestemd voor activiteiten van de echte of de communicantjes of de krankelui van ons dorp, maar voor een schilderie dat net zo groot is als de afslag Grootpij op de A2, hè? Ja, maar jongens. Ja, en vergeet ook niet te bijdragen van onze eigen leden. Man, die houden ons de kop in verzorgd. Maar Jan en Thij, nu luister eens goed. Kijk, ten eerste, dit schilderie, dat is geen voorstelling van allemaal bonte figuren. Nee. Ten tweede, die figuren op dat schilderie, die stellen voor de oprichters van de armenkas van rond 1900. We hebben het hier tenslotte over de voorlopers van de Sint-Vincentiusvereniging, opgericht in 1940. Ten derde, dit schilderie, dat komt niet te hangen tussen de Kruidsweg bij ons in de kerk. Nee, dit schilderie komt bij ons te hangen in het patronaat van Grootpij. Ten vierde, dit schilderie, dat wil het museum van de vrouw wil dat graag kwijt, omdat er schijnbaar te veel manskerels op staan. Nou, dan hebben ze dat geschonken aan de Heemkundevereniging. Ten vijfde, de Heemkundevereniging, die wil dat namelijk graag verkopen, omdat die nu shirtkerel willen hebben, op Logbijn. En nu hebben ze dus te weinig in kas. En ten zesde, Marjan... Het is goed. Ja, kijk, nou. Maar ja, wat wil ze er dan voorbij? Nou, kijk, volgens mij doen we weer aan internetbankieren, of niet? Ja. En volgens mij heb je ook bij de laatste vergadering zo'n slumme telefoon gekregen, of niet? Dan hoorde je een smartphone is dat. Ja, dat maakt me niet uit, een smartphone. Allemaal goed en wel. Luister, en dan moesten we eens op kijken of datgene wat op de rekening stuit, en dat trekken weer datgene wat we nodig hebben voor onze activiteiten, en alles wat overblijft, dat kunnen we weer besteden aan dat schilderie. Is het niet? Ja. Nou, kijk. Nou, dan zie je eens kijken. Ja. Dan zie je eens kijken, want dit, dat... Die willen ons ook al kopen. Ik wist niet dat we zo populair worden. Als die ons kopen, blijven we tenminste een acht. Ja. Oh ja, een paai dan. Ook goed. Maar wat mij zo bezighoudt, wat zijn dat toch voor platte dingen waarop iedereen aan het kijken is en foto's met maakt of in stuit te kallen? Dat is ook wel willen weten.
Zit zo dik wie een boterham. Zo is je ook bakken die dingen. Stil. Volgens mij komen ze eraan en zien ze er goed. Wacht, stellen. Dus, Marianne en Thij, als ik het goed begreep, dan kunnen we voor dit geweldige schilderie... Stellen. 600 euro bij je. Hoe waren we Nou, en... Ik stel voor dat ze er maar 500 beet. Want dan kunnen die pestiencjuppen van kopen en nog een circa op Logbijn. Die denken toch nog in florijnen in plaats van in euro's. Die leven nog in een ooie tijd, man. Ja, nu ze dat zo zegt. Oké, voorbij je 500. Maar dan ga ik nu wel naar de Benewat toe. En die spel ik wel weer op een moe. En dan komt dat allemaal goed. Maar muntje toe, nemers mogen dat weten. Dus laten we nu naar Benewat toe gaan. Goed. Doe maar. Eens langs. Te doen. Eens langs. Te doen. Ja, dat is schavel, man. Hè. Dat doe je. Op je langs. Ja. Dus met dit ding kent ze met andere kallen. Ik ben benieuwd of de doktoren van tegenwoordig ook allemaal zo'n apparaat hebben. Ik zou maar eens wat jaar en een geneesjaar van deze tijd van gedachten willen wisselen. Kallen over ons vak en de behandelingen, de medicine en de therapieën. Hallo? Is er immers? Oh. Verschijnen ineens allemaal namen. Oh, kijk. Kijk. Die staan nog alfabetisch ook. En kijk, als ze met in de vinger zachtjes over dat ding frifs. Mijn smartphone heet dat. Dat zag die mevrouw daar straks ook. In de winterveldwachter heb ik ook voor details. Oké. Als ze met de vinger zachtjes over de smartphone frifs, dan zitten er allemaal namen voorbij. Oh, kijk. Apotheek, bank, Benny, Benoit, Krombach, dagopvang, Echte Revue, Eurodeetdag, fietsenmaker, school, thuis, ziekenhuis. Die mensen hebben ook allemaal een smartphone. Die kennen ongeveer kallen. Vrief nog eens? Dokter! Nee, over dat denk juffrouw. En kijk eens of ze dokter tegenkomt. Eens kijken. Ja, hier staat er. Dokter Verrijd. Ja. Wat denk je, zalig? Ja, doen. Zeker, Rudolf, doe man. De wil zich met een geneesser kallen, toch een keer. Dicht, dokter Vreed. Ik zou je eens scherp willen spreken en ontmoeten. Rudolf, ik hoor je het. Stille. Met de assistente van de huisartsenpraktijk van dokter Verrijd. Ik heb dood. Het deed het. Zult u eerst moeten vertellen wat dokter Verrijd moet doen. En dan zal ik u vertellen of dokter Verrijd het ook daadwerkelijk gaat doen. Nee, ik meen dit ding. De smart dinges. Met wie spreek ik? Mart Dings? Nee, u spreekt met geneesheer Rudolf Matthijs Maximiliaan Alexis Hubert Sonne. En ik ben geen patiënt. Ik wil graag dokter Verrijd aan het smartphoneapparaat. Als u een afspraak wilt maken met dokter Arnoldus Johannes Theodorus Verrijd, dan kan dat alleen voor 10 uur. Dat staat ook op onze site. Maar goed, ik zal voor u een uitzondering maken. Patiënt Sonne, zei u. Geboortedatum? 14 maart 1868. Maar ik ben geen patiënt, ik ben geneesheer. 14 maart 1868. Dan bent u, eens even kijken, 2013, 100... Dan bent u 145 jaar. U bedoelt 1968. U moet me niet voor de gek houden, meneer Sonne. Jonge dame, voor de laatste keer. Ik ben geen patiënt, ik behandel patiënten. En geef me nu snel mijn confrère dokter Verrijd aan het smartphoneapparaat. Oh, u bent ook dokter. Neemt u me niet kwalijk, dokter. Ik verbind u meteen door, dokter. Hij komt eraan. En hoe? Sonne, zeg dat ze krank was. Zeg dat ze het hebt. Hallo, dokter Sonne. Sint je er nog?
Ik voel me niet zo lekker. Een gevalke van acute scheurbuik, denk ik. Ik heb dringend hulp nodig. Acute scheurbuik, zeg heer. Maar dat is de laatste 90 jaar gar niet meer voorgekomen. Dat lijkt me interessant. Zeg, waar zit je op het moment? Kan je hier naartoe komen of moet ik naar u toe komen? Nee, kom je maar hier. Ik ben momenteel op bezoek bij het museum van de vrouw. Haha, dat is een interessant museum. Het pareltje van onze gemeente. Zeg, ik kom er direct aan, collega. Maak ik maar niet ongerust. 100 jaar geleden gingen de lui dood aan deze ziekte, maar alle wiel verzonnen goede medicine. Ik heb u zo weer op een bijnuur. Oh, geweldig. Tot dadelijk, confrère. Hij komt hier. Geneesheer Arnoldus Johannes Theodorus Verrijd in Hoogs eigen persoon. Ik ben zo benieuwd. En hoe? Laten we vlot onze posities innemen. En als geneesheer Verrijd dan zo komt, dan stapst toe uit de lies, Rudolf, en dan sprukt ze hem aan. Oh, hij schrikt zich van zijn ongeluk. Hallo, dokter Sonne. Dokter Sonne. Oh, zo. Dat heb ik nooit geweten, dat dit schilderie hier hing. Eens kijken waar de allemaal op staat. Ah, ik zie het al. Mia Verstegen van de Heupel, dat is de voetvrouw. En daar, Jantje Smit, de smeet, Bekker Bacchus. En Sef van de Birgel, alias de Snor, dat is de veldwachter. Truus Lacroix, het hoofd van de school. En geneesheer Rudolf Matthijs Maximiliaan Alexis Hubert Sonne. Maar dan heb je toch zo aan de telefoon gehad? Tegen geneesheer Matthijs Maximiliaan Alexis Hubert Sonne. Nu kreeg de klets. Verkooid zijn. Wat? De klets kregen, dat is verkooid waren. Waar zei dat? Ik. Geneesheer Rudolf Matthijs Maximiliaan Alexis Hubert Sonne. Rudolf verint mij en collega, dokter Sonne voor de rest van de samenleving. Sinds 1906 gemeentearts van Ech, Moorfort, Stebbesweer, De Laak, Soester en Wissem. Lid van de Keuringsraad van de Nationale Reserve. Waarnemend officier van de Volksgezondheid, district Sittard. Ja, een gepensioneerd in 1956. Dokter Sonne, ik heb heel veel over gelezen, maar... Wie kent dat nu? Je zit al zo lang dood. En in dat schitterende schilderie vereeuwigd. En nu staat je ineens hier voor mij. Dat kan toch niet? Druim ik nu of is dat echt? Ik weet het ook niet. Een paar dagen geleden wilden we in het leven terugkomen. En ganz voorzichtig zijn we uit die lies gestapt. Maar uit deze kamer zijn we nog niet geweest. Althans, ik dan. De bekker is al op stap geweest. En de vroedvrouw is al water gaan zoeken. Maar, en de veldwachter heeft zelfs al vastgezeten. Ah, gelukkig zijn ze allemaal terug. Dus als ik het goed begreep, dan leven die allemaal? Ja. Ja. Nee, dit kan niet. Die kan ik niet tegen, dat vind ik een beetje akelig. Dus, als ik het goed begreep, dokter Sonne, hebben die ook in onze tijd kunnen kijken al? Ja, zeker. Mag ik Rudolf zeggen? Maar? Wat zou ik graag in uw tijd kunnen kijken? Nou, dat kent. Ja, ik heb direct spreekhoor. Als het goed is, zit mijn wachtkamer vol, hè. Kom met naar de praktijk van dokter Rudolf Matthijs Maximiliaan Alexis Hubert Sonne in het jaar 1906. Oh, dat vind ik schieten. Ja, kom. Ja. Help me even. Oké. Dat liep me toch wel heel interessant. Dat ik eens kan kijken in de keuken, zal ik zeggen, van een geneesheer. Zeg maar, absoluut niet op mijn tijd. Geweldig liep me dat. Dat zal een hele verademing zijn. En boeken. Ja. Zo, ja, dan zullen we direct beginnen met de eerste patiënt, hè? Ja, goed. Oh, je hebt al... Ik ga hem maar. Oké.
Zo, wem kan ik als eerste helpen? Ik ja. Ah, Annie, kom verder. Zo, Annie. Dag. Zeg eens, wat kan ik voor die doen? Je hebt toch zo'n boekpijn, meneer de dokter? Al 3 dagen. Was ze dat je zwanger? God, nee, meneer de dokter. Heel verstandig van die. Wat utst u zo al op een dag? Och, dat valt wel met, meneer de dokter. Als ik 's morgens opsta om 1:05, dan heb ik mijn 4 boterhammen met kaas. Je hebt havermoutspap, je hebt balkenbrie met appelkus, je hebt spek met ei en een paar tassen koffie met Veese room. 's middags nog 6 boterhammen met kaas, je hebt balkenbrie met appelkus. De restjes van de vorige dag lig ik toen nog even de pannen uit en nog een appelke. En ja, 's avonds 2 ter appel, je hebt gehaktbal, je hebt groenten, je hebt jus en een kom gele pudding. Oei. Maar dat is dan ook wel, meneer de dokter. En wie hebben ze voor het les ontlasting gehad? Ontlasting? Ja. Nou, ik denk dat dokter Sonne probeert te zeggen, wanneer heeft er bij u voor het laatst stoelgang plaatsgevonden? Stoelgang? Wat bedoelt je daarmee? Daar hebben dus alleen maar krukken. Nee, ik meen, ja, wie hebben ze voor het les gescheten? Oh, bedoelt je dat? Ja, dat is mijn tweede probleem. Boekpijn en niet naar het huisje kunnen gaan. Maar Annie, misschien heeft ze wat boepien omdat ze niet kan poepen. Scherpe diagnose, collega. Luister, Annie, ik weet genoeg. Gang even achter het schermpje staan, kletsen dich van onder alvast uit en dan ga ik even de medicatie pakken. Uitkleden? Ja, Annie, hoe krijg je dat moet? Zo. Hallo, collega, hallo. Zo gaat je toch niet met een patiënt om? Dat kunt je toch niet menen? Wat moet een godsnaam dan niet de medische tuchtraad van gaan denken? Mag ik niet druk? Nee, mag ik niet druk. Ik zal er eens uit kijken wie we dat in deze praktijk oplossen. Zo, Annie. Steek maar eens even die kop over het schermpje. En dan kijk eens even wat voor medicijn meneer de dokter in de hand heeft. Het was een zeker een zetpil die alle problemen oplost. Hè, meneer de dokter? Nee, Annie, kijk maar eens goed. Dokter, wat doet je nou? Luister, Annie, als ik zo hoor wat zo een dag toch allemaal naar binnen werkt, Ja. dan kent dat nooit door dat ene kleinigheidje naar boete. Nee. Daarom ook die boekpijn. Ja. En toen dacht ik zit er nog een gaat bij, dan shit het zich een stuk gemakkelijker. Nee, meneer de dokter, alstublieft. Nee, alstublieft. Allee, nee. Annie, dat valt je nou achter. Nee, dat kind je niet. Dat lucht op, hè, Annie. Eigenlijk wel, meneer de dokter. Luister goed. Vanaf morgen eet ze nog maar 3 keer per dag. Niet meer dan 3 sneeën weg per maaltijd of een taaier erpel. Ja? Geen pannen meer uitlekken en zwarte koffie tussendoor. Ja. Begrepen, Annie? Ja, meneer de dokter. Dag, Annie. Dag. Kijk, collega. Zo, dat is wat het op. Ja, ik vind het wel een heel vreemde meneer en het zal beslist de zorgkosten verminderen, maar ik heb er mijn twijfels over. Rudolf, als ik dat nu in 2013 zou doen, dan denk ik dat ik binnen de kostmugetiet werd vastgezet wegens overtreding van de wapenwet. En vervolgens denk ik dat ik ook meteen door de medische tucht uit mijn hand werd gezet. Ik weet niet allemaal wat dat is, maar ik ga de volgende patiënt halen. Is goed. Ach, zuster. Dag, Kom dokter. verder, kom verder. Ik heb een vraag. Nou, ja, zeker. Wacht even. Zo. Hallo meneer de dokter. Dag, zuster. Ja, weer hebben we een vraag, maar wacht even. En blij dat we met z'n tweeën zijn, hè? Nou, kijk, het zit zo, maar wacht even, want we zien het nog meer. Wacht, kom. Nou, kijk, het zit zo, hè. We willen met z'n allen op bedevaart gewoon naar Lourdes. Maar u moet weer eens voorbereiden op die reis. Iedere avond een whisky groetje. Of een inenting. Wat? Ja, een inenting. Die hebben ze nodig als ze op reis is naar Boeteland om niet krank te worden. Wacht, ik heb daar het voor. Collega. Ja, dames. Hup, die nonnenvotjes bloot. En dan is dat zo gepiept, hè? Wat? Nee,
Nee. Dan van Vader, Zoon, Heilige Geest. Dat gaan we niet doen. Dames, weer gaan. Weer gaan we naar Lourdes met de zegen van de Heer. Want de dokter, die kan het proberen, maar de Heer beslist. Kom met. Weet ze waar het is, de dokter doet zijn best, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter moet proberen, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter doet een poging, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter doet water, kijk de Heer beslist. De tijd der Brüngels kennis en wie zijt aan verstand. De dokters wären schlimmer, nemen ons scher bij de hand. Ganz tot boven is er eine, ja, de het het spel bedacht. Dat is dan toch degene met de power en de macht. Weet ze waar het is, de dokter doet zijn best, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter moet proberen, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter doet een poging, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter doet water, kent de Heer beslist. En kent je of een boos, of een dubbel is gegroet. Of roepen op de knieën, die een genezing tegemoet. En binnen waar naar lucht, of voor mijn parketverlier. Zitten ons weer in het zinken, wie de leven, ja. Weet ze waar het is, de dokter doet zijn best, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter moet proberen, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter doet een poging, maar de Heer beslist. Weet ze waar het is, de dokter doet water, kijk de Heer beslist. Meisjes, kom, we gaan naar lucht. Ja, lustig gelegen, dit heb ik gewoon nog nooit metgemaakt. Nee. Ik ga de laatste patiënt worden voor vandaag. Als ik goed begreep, ging het om het kruid. Wem is de laatste? Ah, hier. Zo, kom maar op.
Meneer de dokter, mij maak je nog niet bang met een kanon. Ja, en zie je, ons drankorgel, Jules. Zet hem hier neer. En een man, heb ze die een beetje aan ons afspraak kunnen houden. Dat heb ik geprobeerd, meneer de dokter. Maar het helpt niet. Deze patiënt, beste collega, die heeft zo gezegd een drankprobleem. Hè? Overdag in een druppel, maar s'avonds kan hij niet van de jonge kloren afblijven. Dat is het nu precies, meneer de andere dokter. Het probleem is dat ik overdag een druppel drink en s'avonds waal. Als ik nu overdag ook zou mogen drinken, dan wordt volgens mij het probleem opgelost. Ja, ik denk niet dat dokter Sonne dat zo bedoeld heeft. Hij zou wel bedoelen dat ze minder moest gaan drinken, of het liefst ga goed niet. Want, weet ze, mijn vriend, drank maakt echt meer kapot dan dat ik leef is. Drank maakt niks kapot. Nee, en die huwelijk bijvoorbeeld. Ik ben niet getrouwd en heb ook geen verkering. Wat dacht ze van die sociale contacten misschien op de maan? Oeh, dokter, ik weet niet wat dat zijn en de maan is weer weg. Dus nee, drank maakt helemaal niks kapot. Luister, Jules, je moet echt minder gaan drinken, anders wordt eigenlijk in de lever nog groter als in de kop. Dat is echt niet gezond, je moet gaan minderen. Wie ze dat nu zegt, Schilo, moet ik erin te denken, vrij de vroeger ook zo ene. André Hazes zei dat. Tjie, daar je een dikke kop. Kent ze nog gewoon wie groot dat zijn lever wel niet was. Maar als toen niet ineens kunt stoppen met drinken, waarom probeert ze dan niet langzaam af te boezen? Dat heb ik geprobeerd, meneer de dokter. Maar het helpt niet. Ik begon om 7 uur met 6 glaasjes jonge kloren. Om 7:30 dronk ik er nog maar 5. Een half uur later nog maar 4. En daarna nog maar 3. En hier gelooft je niet. Maar wie minder dat ik dronk, wie zaterig werd je. En dan probeer ze het fatsoenlijk af te boeken. Hult je het ogen niet. Ik kan ook beter overdag gaan drinken. Dit is nu echt zo'n geval van hopeloos, hè? Wie lost hier zo in 2013 op? Nou, ik denk dat ik hem een medicijn zou voorschrijven, waardoor dat er minder zin krijgt om te drinken. En vervolgens hem meteen een professionele hulp aanbieden voor specialisten die gespecialiseerd zijn in verslavingsverschijnselen. En nu ik je wel aan het vertellen ben, Rudolf, zult me geen eens te binnen. In mijn tijd kost een fles jonge kloren 10 euro. En dat is omgerekend naar die tijd 35 guien. Wat? Ja. 35 guien voor een fles jonge kloren? Ja. Man, dat is de oplossing. Dat kent de armoedzaaier toch nooit betalen. Dan is er een wijk van zijn verslaving af. Ik weet goed gemaakt. Ik noem hem direct met naar de childerie. Dan stam ik hem naar die tijd. Hij heeft geen geld, dus hij kent zich ook niks drinken. Ja, en als je dan terug bent, dan geef ze hem van het medicijn en luid ze hem met van die hulpverlenerskallen. En dan kom ik hem over een wijk ophalen. Fris en fruitig en zo nuchter wie een ijsknie. Ja, ik heb hem. Dat is goed. Ja. Ik weet niet hoe meneer de dokter ze erover hebben. Maar voor 35 gooien moet ik 3 maanden werken. En wat bedoelt meneer de dokter met een schilderie? Dat zult ze wel merken. Kom maar eens even met mij met. Luister, ik breng hem even naar de schilderie. Ik ben zo druk. Ja. Zo, kijk, dan gaat ze hier. Je hebt ze rechtdoor. Dan gaat ze daarachter. Dan gaat ze naar links. Ja, en dan kan ze zo die lies instappen. Zo. Rudolf, ik moet gaan. Ik moet nog het huisbezoek afleggen. Ja, dus help me hier even. Dan ruimen we dat hier even op en lopen met de schilderie, ja. Nou goed, nou oké dan. Hè. Ja, vooruit. Ja, soms toch, ja, eigenlijk toch het verbazende dingen met gemaakt. Maar eerlijk is eerlijk, het was leerzaam. Dat moet ik zeggen. Zwaar. Deze nog? Deze nog? Ja. Wel even mijn tasje pakken, Rudolf. Ja. Zo. Nou, heb je die goed geholpen of niet? Nou, hartstikke bedankt.
Maar luister, wat ik net al zei, ik heb me een beetje verbaasd over de methodes die ze erop nahelt. Maar, wat ik al zei, eerlijk is eerlijk, ze hebben wel resultaat. Maar ik moet nu echt gaan, want ik moet nog het huisbezoeken doen. En voor beide weten als arts zijnde dat de gezondheid van de patiënt aan ons zorg is toevertrouwd. Nee, Tanne? Ja, prima. Hartstikke bedankt. En ik zou zeggen... Goed, adieu collega. Goed, tot ziens. Wat een rotzooi weer hier. Dat slot hier maar alles binnen. Jongen, jongen. Zo. Juist mijn sorry dat het ding wordt ingepakt en wegkamp. En ik heb mondes maar even. Nee, te geloven dat ze dan in Amsterdam geld voor over hebben. Ik heb van die lelijke kubben een kitje gelezen. En alleen omdat het geld is er het geld weer met de lui op staan van een echte geschiedenis. Lelijke portretten op een lelijke schilderie. Maar ik begin toch eens langzaam aan mezelf te twijfelen. Ik ga de gardien toch opengelaten. Ja, ik weet het hier ook allemaal niet meer. Jongen. Net zeggen. En overginse heuvelen, de koekoek antwoordt zacht. Dat is toch niet te geloven? Dat kent toch niet? Ik ben gans gek. Dat kan niet. Ja, ik moet ergens minder gaan drinken. Dat is niet te ook gaan en dat moet horen. Gardien op, gardien toe. Gardien op, gardien toe. Och man, is toch het gardien nog maar een keer open. Ah! Nu ben ik gans gek. Nu ben ik ramgek. Dat ding is niet alleen hartstikke lelijk, maar er nog een schans doorheen. Maar goed, dat ding buurt weg in Amsterdam. Heb je dat bekken gezien? Wat een lelijk portret. En de smeet. Boah. Maar goed, wie gaan we dat ding nu op aanhanger krijgen, hè? Van de heemkundekring. Oh, ik denk maar ze eerst goed inpakken, dan hoeven we die godskluppen ook niet meer in de ogen aan te kijken. Hebben ze het weer gelaten allemaal. Wat man is maar weer morgen, ja. Jongen. Nou, hier zal het wel lukken, denk ik. Maar, ja. Wie gaan we dat nu denk ik aanpakken? Wacht, zo. Nee, zo een machine. Zo'n machine. Yeah. Ah, mannes. Hé, Benoît. Goed dat ze de schilderie nog niet hebben ingepakt. Oh. Want nu direct mevrouw van Tetrode het persoonlijk ophalen om het met te nemen naar Amsterdam. Ja. Hé, maar ja. Ja, Benoît. Vertel verder. Dat hebben we nou weer goed geregeld, hè? Vanaf morgen is er een stukje echt in Amsterdam te bonjeren. En dat allemaal dankzij Benoît Loog en zijn heemkundekring. Kom jong. We gaan een drupje drinken. En dan pakken we nog dat die mevrouw van Tetrode in en dan ook het schilderie. Hé, ik heb toch even die lelijke kubbel uit zich gehaald, hè? Ach man, nou toch zien. Die lelijke kub brengen we straks 5 miljoen op. Van mij mogen ze dan zo lelijk zijn wie er nog. Oh, werkelijk. Nou ja. Ik snap niet dat ze eraan wint. Nou ja. Wat zeg je? Amsterdam. Lelijke cup? Lelijke cup zijn het tegenwoordig. Lelijke cup zijn daar. Hallo. Mensen. Even geen roze cupjes. Een sterke anderwet. Ja, een sterke anderwet of niet? Volgens mij hangen we morgen in Amsterdam. Ja, ik wil dat ook zeggen. Morgen komt Eine. En met de buurman komt er dan om ons naar Amsterdam naar het museum te brengen. Met paard en wagen. Nee, en dan... nee, niks paard en wagen. We gaan in een aanhangwagen. Dat kent toch Garoets niet? Ja, maar zeker kent dat. We staan op een schilderie. Is toch een kwestie van schilderie omhoezen?
Nee, Mia, dat meen ik niet. Ik snap ook wel wie ze een schilderie omhoes. Nee, ik bedoel, dat kunnen we toch niet zomaar laten gebeuren? Wieso? Dat voor naar Amsterdam gewoon. Snap je dat dan niet? Nee. Bakker. Waar staat in bakkerie? Op een bosstraat. Schmeed, waar ligt in Schmetsen? Hier achter op de Peierstraat. Van de Bergel. Van welke plaats? Bist u veldwachter? Van Eich. Dat meen ik. Dokter Zonne, waar zijn hier geneesheer? In Eich. Mia, waar gijst u strak Willem van Dwarp-Pieters tegenkomen? In Pajanenkerk. Nou, dus? Dus? Och jongens, doe toch niet zo stom. Weer huren bij ach. Weer kennen niet waar goed dag. Ik ga niet waar goed dag. Ik wil hier blijven. Nooit van mijn leven. Ja. Daar zit je in, hè? Hallo, u Bert. We hebben nog wel een plan van aanpak. Maar wie gaan we dat dan doen? Want daar komen we die truc hier. Ja, dadelijk komen we die truc. Ja, dat is waar. Wie gaan we dat doen? Weet het niet. Ik weet het. Ja? We gaan er tussenuit. Toch tussenuit? Ja, weg van hier. Vluchten. Goed plan. Ja. Maar we gaan we aan. Ah, mevrouw Buurman van Tetrode, u bent er al. Jongens, vlot. Als we in Eich willen blijven, moeten we nu rennen. Kom op. Nu? Nu komen. Wacht op mij, jongens. Mevrouw Buurman van Tetrode, het doet ons een enorm genoegen dit prachtige schilderij persoonlijk aan u te overhandigen. We weten zeker dat deze aankoop ons, ik bedoel u, veel plezier zal brengen. Hé, buurvrouw van Tateren. En pakken of 4 buiten. Meneer Benoit, het is een grandieuze eer dat wij deze magnifieke penturen aan onze collectie mogen admitteren. Mag ik natuurlijk met uw permissie nog een laatste blik werpen op het schilderij, alvorens wij het zullen transporteren? Natuurlijk, natuurlijk. Hé, mammes, maak nog een keer op. We gaan weer griezelen. Wat een schanduleuze vertoning, meneer Lart! Oh, hoe durft u? U exposeert mij een maand geleden in magnifieke penturen. En nu probeert u mij te corrupteren met een lege lijst? Hoe durft u? Ik ben zeer geagiteerd. Dit gaat alle boekjes ver te buiten. Meneer Lart, u bent een charlatan en delinquent. Ik blijf hier geen minuut langer. Salut, meneer Lart. Mannes! Ja? Wat hebben ze met dat schilderij gedaan? Niks, echt, niks. Ik zweer het ik. Toen ik je wil inpakken, wordt het nog gewoon normaal. Echt hoor, ik zweer het. Maar ja, we kunnen weer fluiten nou, Sante. Ja, ik kan er niks in doen. En ons Sjerker op Logebeen. Ja. Ik ken er met mijn kop niet bij. Hoe kunnen ze nu toch zien? Die kunnen toch niet de mensen verdwijnen? Hoe kunnen ze toch op aanzien? De juffrouw, de bakker, de smeed, die kunnen toch niet weggelopen zijn? Nee. Natuurlijk wel. Hé, doe eens gelegen aan. Hoor dat toch? Gewoon dat doet de zaal. Hé, daar zit er een, zie je daar? Ja, Oh, en daarachter, daar. Wat? Oh, daar. Ja. Kom maar, je hebt ons toch gezien. Maak toch niet meer goed. Kom maar goed, we doen hem weer. Kom, hè. Oh, bakker! Kom naar boven. Bakker! We zien hoe het schilderij, dat klopt, maar we gaan niet meer terug. Nog niet. Kom. Sorry, ja. Ja, nee. Gezocht dan, hè? Oh, mijn grapje na. Ja, de bergleider moet je toch hier. Kom maar. Nee, dat ga ik niet meer heen. Hé, oh, mijn grapje na. Kom, zeg. Zeg, Geer, u had in het schilderie. In die lijst, hoor. Dat kent wel zo zijn, maar weer huren ook bij Ach.
Ja. En ons verkopen in Amsterdam van zo lang zal ze leven niet. Weer huren bij echt. Wie het klepelke bij het klukske. En wie het peper bij het zout en wie de dag bij de nacht. Ja. Wie papi bij kokkie. En de bol bij de beautiful. Ja, dat snap ik ook. Maar ja, wat dan nu? Geer kent niet door achtergrond waren. Nee. Waarom niet? Geer leeft in 1906. Ja. En we zijn meer dan 100 jaar verder. Hier zoet het echt niet lang uithouden in onze tijd. Nee. Nee. Ja, daar heeft ze misschien wel een punt. Schilderieoverleg, wacht even, kom even. We zijn een SC-center in 100 jaar geleden. Nee, maar dat kan ik niet. Nee, dat doen we niet. Nee, kom maar niet. Ja, maar... Nee, kom even terug. Even, Dirk, een beetje. Is iets zeg tegen dan? Van de achterkant. Hè? Ja. Nou, wat doen we nog? Ja. Wat doen we? Ja. Nou, ik kroep wel terug in die lies. Maar, dan wil ik wel hier blijven hangen. Het bevalt me wel in zo'n vrolijk museum. Ja. Ja, dat ken ik ook wel van je. Dat vrolijk museum. Ja, daar kan ik ook terug. Ja. En Mia en dokter Sonne en Bergo, wat gaat je doen? Ja, dan blijf ik ook. Ik blijf niet alleen. Ja, maar luister, op één voorwaarde. Ja. Weer horen bij echt. En echt hoort bij ons. Ja. Ons geschiedenis zetten wij gelag voor uw toekomst. Toekomst zonder geschiedenis bestaat niet. Weer zijn geschiedenis. Hier zijn de toekomst. En we horen bijeen. Vroeger, nu en morgen. Ja, daar kom dan gewoon maar terug in die schilderij. Ja, alles. En leeflu, dat is meer waard dan Steenscher Caribbean. Op Longwijn. Vroeger voor en niet meer is. Dat nimmer weer geschiedenis. Voor de beste weg verwoed. Kijk ze voor ze geit en ze vertruk. Door wanneer ze het mij. Komen van buurt, hebben ook nog ver te gaan. De les uit die verleden wordt steeds op die netvlies staan. Geloven in wat opa deed, of al wat man verging. Geven deze vlotte tijd de kracht van de herinnering. Sinds ze was en al wat ooit sinds is, ik geworteld en besloten, diep in ons geschiedenis. Ze her, wat is die pad? Met welke weg ben ze gepad? Voor de route nog het nieuws. Kijk ze voor ze gijs en ze vertruk. Door wanneer ze het meest. Weer komen van buurt. Hebben ook nog ver te gaan. De les uit die verleden wordt steeds op die netvlies staan. Geloven in wat opa deed, of al wat man verging. Geven deze vlotte tijd de kracht van de herinnering.
ooit sinds is. Lik geworteld en besloten, diep in ons geschiedenis. Hebben ook nog ver te gaan. De rest doet in verleden, wordt steeds op die netvlies staan. Blijven in wat opa ding, of al wat man verdient. Geven deze vlotte team de klap van de herinnering. Geworteld en besloten, diep in ons geschiedenis. Orkest! Techniek! Regisseur Andrea!